Anti-epileptica zoals Rivotril, augustus vorig jaar besteld en wordt rond mei dit jaar verwacht. Mensen die no medicine nodig gaan, moeten er soms maanden op wachten. Oorzaak binnen groenstoftekorten en het feit dat fabrikanten de medicatie in andere landen voor een hogere prijs verkopen kunnen. Huisdokters en apothekers zorgen daardoor heel iets vaker lege lades en worden niet dwongen creatiever in het zoeken van alternatieven. We kijken of we met andere sterktes uit kunnen, of we andere merken kunnen vinden, of de buurpraktijken, of het ziekenhuis, of die het hebben. Maar bij langdurige tekorten hebben ook zij geen voorraad meer. En moet je soms naar hele andere medicijnen overstappen. En dat kan hele grote consequenties hebben. Een van die mensen voor wat het medicijntekort grote gevolgen had in, is de 18-jarige Stijn. Hij had zwiere epilepsie en krijgt zo'n tiende medicatie. Als zijn eigen apotheek die net had, geeft hem IP apotheken in de omjouwing aan. Want Stijn kan net zonder. 2 jaar hebben we noodgedwongen een oerstap maken moeten. Omdat een fabriek in Nederland stopte met een product wat hij broekte. En binnen 5 dagen moest hij omzet worden. En maar als gevolg dat hij verslechtert. Stijn had elke dag omgevallen. De combinatie van medicijn houdt zijn tastongen stabiel. Maar als er één tussenuit valt, staat Stijn zijn zoens als een katerhoers in. De kans is groot dat hij dan net met thuis lopen in en opname worden mat. Dan moeten ze me weer naar in het ziekenhuis. Dan weet ik net hoe lang ik er nog lees. Of als het in het ziekenhuis wel goed aarint. In het hele ergste geval, als er één middel uit is, dat jouwt al heel veel onbalans. Maar als ik zag dat er nou echt 4 middelen, inclusief zijn noodmedicatie, dan weet ik net wat de toekomst brengt. Ik heb inmiddels naar apotheek Stiens bellen, ik ga naar meerdere apotheken in Ljouwt bellen, maar het is nergens beschikbaar. En meneer had net nog variërt meer voor uit het binnen is. Huisdokters en apothekers in Nederland maken haar grote zwargen. Ze hebben een bronbrief schreeuwen om minister Kuipers van Volkszoens en roepen hem op om in te griepen. Dus eigenlijk vragen we de minister vooral om de regie te nemen, om de inspectie, de NZA en de zorgverzekeraars aan hun taak te houden, om te zorgen voor hun zorgplicht. Het gaat niet alleen nog om de patiënten, maar het gaat om een heel gezin, het gaat om een leven, het gaat levenskosten.